Kunnen we? Hoi allemaal, welkom bij een Sam video. Vandaag gaan we een nieuwe tag opnemen en dat is de Would You Rather tag. Dus Would You Rather. Dus wat doe je liever? Het zijn beauty gerelateerde vragen. Het zijn 10 vragen. We gaan er snel doorheen en we beginnen nu. Zou je liever naar buiten gaan met messy haar en mooie make-up, maar echt als een lelijk, vies, smerig, heel vies haar? Ja. Of met mooi haar en geen make-up? Sowieso mooi haar en geen make-up. Ik heb heel vaak geen make-up op en dat vind ik. Je hebt eigenlijk bijna nooit make-up. Ik heb eigenlijk bijna nooit make-up. Voor jullie doe ik dat, voor jullie YouTube. Ik ga echt voor messy haar, want ik heb altijd messy haar. Ja. Ik snap het concept van. Maar luister, jij hebt wel mooi haar. Jij hebt wel mooi messy haar. Dat is wel een verschil of je mooi messy haar. Want als mijn haar vet wordt, dan is het gewoon. Dat gaat gewoon niet. Dan kan ik gewoon niet naar buiten. Vraag 2. Zou je liever je wenkbrauwen afscheren? Die zie je toch niet meer. Dus of je wimpers laten afvallen of aftrekken? Oh shit. Nee, maar dan zou ik denk ik. Inderdaad, voor mijn wenkbrauwen gaan, want die zie je toch bijna niet. En doe ik gewoon heel veel haarspray in mijn pony, dat die ook niet. En dan kan je hem altijd nog een beetje bijtekenen of zo. Maar dat lijkt me echt wel vreselijk. Ja, ik kan echt niet zonder wenkbrauw, denk ik. Dus nee, dan moet ik gewoon zonder wimpers en dan nepwimpers. Vraag nummer 3: ga je liever alleen nog maar ooit in je leven shoppen bij de MAC Store, MAC Cosmetics of Sephora? Ik ben best wel een obvious vraag. Ik ben wel echt een MAC meisje. Oh echt? Ja, ik ben. Oh, ik vind dus echt Sephora, maar. Ja, ik weet want niet. Daar heb je alles. Ja, daar heb je wel meer, maar ook meer verzorgingsproducten en zo. Ja. Dat is wel echt een goede. Maar qua make-up ben ik wel echt fan van MAC. Ja, heel erg. En qua eten. Andere MAC. Ja. En oké, je hebt wel een punt. Sephora. Vraag nummer 4. Heb je liever de lipgloss met zo'n chulo lijntje, liplijn? Oh, lekker. Of heb je liever een 80s perm? jeetje. Dan ga ik denk ik voor de. Maar je moet altijd die lipliner dan hebben. Ja, altijd. En lipgloss. En lipgloss. Nee, dan ga ik voor de 80s perm. Dat zou ik best wel kunnen rocken, denk ik. Ik ga wel voor de lipliner, want dan rok je die shit en dan breng je het gewoon terug. Vraag nummer 5. Heb je liever dat je je huis uitgaat en dat je hier zo'n hele grote foundation streep hebt? Of heel veel overbodige blush? Liever te veel blush, denk ik. Ik liever die streep. Ja? Te veel blush is echt toch echt het lelijkste ooit. Klopt wel. Maar ik weet niet, zo'n lijn, ik vind. Vooral als je maar een heel andere kleur hebt dan je, dat vind ik echt het grootste faal. De blush niet? Ja, de blush ook. Twee van die. Misschien als je dan zo die foundation, maar je de hele dag gewoon zo gaat lopen. Ja, ik ga voor die. Dit. Oh, dat is. Vraag nummer 6. Deze vind ik best wel stom, maar oké. Okay. Heb je liever MC Hammer pants of biker shorts naar buiten? Biker shorts. Biker shorts. Biker shorts zijn cool. Vraag nummer 7. Heb je liever een mega orange spray tan of 10 lines die je niet kan verbergen? 10 lines waar? Op je lichaam? Want dat vind ik nog ja, die je niet kan verbergen. Dus misschien ook een brilafdruk. Oh, dat is. Ja, als je echt zo'n brilafdruk hebt, dan is het super gênant. Ja, je kan het niet verbergen. Dus dan ga ik gewoon voor de Jersey Shore. Ik ook Jersey Shore. Ook al ziet het er echt te lelijk uit bij mij, haat ik het ook uit. Nee, ik vind dat ik ben altijd zo fit mogelijk, maar dan moet dat maar. Nummer 8. Heb je liever een bad haircut of liever een bad hair color? Dan liever een bad haircut, want dat kun je nog in een staartje doen of zo, hoop ik. Ja, bad haircut sowieso. Slechte haarkleur lijkt me het allerergste op de wereld. Ja, tenzij je echt zo'n soort van, dat zou ik niet kunnen rocken, zo'n heel kort kapsel. Pittig kapsel. Een pittig kapseltje. Een vlot kapsel. Lekker vlot. Kijk. Ik ben dan wel 25 gepasseerd, maar ik kan het wel even doen. Nummer 9. Heb je liever dat ze Instagram van je wegnemen of YouTube van je wegnemen? Nee. Ja. Van de twee moet nee, dan mag Instagram weg. Oh nee, voor mij niet. Dan maar ook niet naar YouTube kijken. Nee, ja, dan mag. Nee, ja, dan. Maar weet je hoeveel YouTube ik kijk? Ja, dat is wel echt waar. Ik kijk echt ziek veel YouTube. Het is ook heel. Dan valt. Jawel, ik ga toch voor Instagram, want dan krijg ik gewoon een heel groot deel van mijn dag terug. Ja, omdat ik gewoon niet meer op YouTube kan. Oh ja. Dus ik ga dan. Je mag dan YouTube wegnemen. Nee, pak nooit de YouTube af. Doen.
Vraag nummer 10. Zou je liever nooit meer make-up, borstels en brushes kunnen gebruiken of nooit meer mascara? Dan nooit meer brushes, want dat doe ik sowieso niet enorm veel. Ik ben best wel een soort van tomboy en ik heb niet zo heel veel met make-up kwasten en zo. Dus meestal is het gewoon... Ik doe ook altijd die. Ja, zeker weten brushes. Mascara is echt niet zonder. Niet zonder. Gewoon liever niet. Lijkt me een obvious vraag, maar ik zag heel veel mensen die voor de brushes gaan, maar die weten dan hoe je dat moet gebruiken en zo. Dit was hem. Dit was de Would You Rather tag. Het zijn niet veel vragen, dus beantwoord hem vooral ook hieronder. Vinden we super leuk om te zien wat jullie er nou van vinden en wat jullie antwoorden zijn. En steek je duimpjes omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet je niet te abonneren op ons kanaal hieronder. Hieronder. Daar. Hier. Ja. Yes. Dankjewel voor het kijken. Dankjewel. Doei.